Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor openbaar bestuur. En daarom is aangeschoven Jacques Pijnbroek. Jacques. Van welke fractie ben jij de voorzitter? Van GroenLinks, voorzitter en enige raadslid. Oké. Maar natuurlijk wel commissieleden en zo. Gaan we het straks even allemaal over hebben. Maar waar ben je geboren, Jacques? In Aardenburg, Zo. geboren en getogen in de streek. Dus je hebt de middelbare school in... En hier in Oostburg natuurlijk, het oude KWL nog. Hoe heet dat? Het Koningin Wilhelmina Lyceum. Oh ja, en dat is nou gefuseerd tot het Swing College. Ja, precies. Ja. En nou, op mijn 18e stond te popelen om hier weg te gaan, moet ik zeggen. Had de reden dat je het niet naar je zin had hier of wilde je de wijde wereld in? Beide. Beide. Vertel. Kijk, op zich vond de sociale controle best wel een beetje benauwend op een gegeven moment. Als je niet van hier kwam, was je import. En dat vond ik wel meestal interessante mensen, die hadden wat meer te vertellen. En ja, ik wilde gewoon graag weg, veel reizen. Ik ging op een 15e al liften door Engeland. De wereld lokte. En ja, Amsterdam kende het al een beetje, daar gebeurde het naar mijn idee. Dus ik was blij dat ik op mijn 18e weer naar Amsterdam kon trekken. En wat heb je daar in Amsterdam gedaan voor studie dan? Daar heb ik eerst begonnen met sociologie. En daar tussendoor school voor journalistiek gedaan in Utrecht. Ook nog een overlap, 2 studies erbij. Is dat een hbo of is dat Dat is HBO, ja. Maar goed, ik had ook wel zoiets van, publieke opinie, hoe werken dingen, die nieuwsgierigheid van, waarom doen mensen zoals ze doen. Ja. En dat vond ik ook wel interessant van, dan moet je ook de verhalen kunnen optekenen dat mensen het lezen. Dat is sociologie, weinig mensen lezen sociologische rapporten. Maar goed, na de journalistiek had ik ook wel zoiets van, ik mis ook wel de diepgang. Je bent toch chronieker van het onbenul, als ik het heel oneerbiedig zeg. Het is moeilijk om als onderzoeksjournalist aan je brood te komen. Ik heb het wel geprobeerd, maar wilde je voor leuke bladen, in mijn ogen Vrij Nederland, GroenLinks of Groen Amsterdammer, je moest als het ware geld meenemen, mocht je publiceren. De markt is gewoon klein in Nederland. Ja. En ook wel gemotiveerd om meer te weten hoe werkt dingen. Dus toen heb ik mijn sociale wetenschappen klaar. Heb ik afgestudeerd, maar wel me gespecialiseerd in communicatiewetenschap, wat toen nog geen wetenschap was. Dat was gewoon eigenlijk voor die tijd nog allemaal. Maar, dus eigenlijk heb je aan de bakermat gestaan van de communicatie? Toen, TV bijvoorbeeld? Televisie is inderdaad filmkunde. Had altijd ook mijn interesse, ook vakken gevolgd en ook vrijwilligerswerk gedaan op de universiteit. Lezers, readers samengesteld, werkgroep gezeten en dat soort dingen. Werkgroep lokale omroep kwam toen ook op, praten we begin jaren 80. Maar dat was dan een van de eerste lokale omroepen? Ja, formeel is dat natuurlijk met een experiment in Eindhoven ooit begonnen met Philips. Maar Salto, dat was inderdaad de voorloper van nu AT5. Dat was in die tijd, en ben ik ook nog een tijdje vrijwilliger geweest. En had je dan ook banden met de Nederlandse Televisiestichting? In mijn latere carrière heb ik wel veel contact gehad met omroepen. Want ik was op een gegeven moment adviseur co-producties bij een afdeling van de Rijksvoorlichtingsdienst die voorlichtingscampagnes begeleidt. Noem eens een paar voorbeelden dan. Nou, ik heb ruim 2,5 jaar Europa-voorlichting gedaan. Dus daar deden we dan co-producties mee. Ik heb ook een tijd voor sociale zaken gewerkt. Gaat het over arbeidsveiligheid. Maar je kan ook denken aan verkeersveiligheid. Al dat soort onderwerpen waar aanvaard beleid in feite. Dus door je mediakennis en door je sociologische achtergronden kon je adviseren hoe dat ze zo'n programma moesten maken. Begrijp je dat goed? Nee. Want ik heb geen filmacademie gestudeerd. Wat dat betreft, kijk, ik weet wel van film en hoe het werkt. Ik heb ooit als werkstuk ook een filmpje gemaakt. Dus ik begrijp de filmtaal. Maar ik zat daar als communicatieadviseur. Dus, in die zin was ik de adviseur van de ministeries. Ze waren mijn opdrachtgevers. En probeerden zo goed mogelijk de win-win situatie van samenwerking vorm te geven. Maar dan heb je toch wel een enorm netwerk gehad toen? Ja, als je veel geld mag uitgeven namens de overheid, heb je veel vrienden.
Oh ja, ja natuurlijk. Degene die betaalt, die bepaalt vaak. Hè? Ja, ik was een middelman, zeg maar. Ja. Ik bracht de partijen bij elkaar en mijn klant waren de ministeries en die zijn ook ministerieel verantwoordelijk voor alle uitingen op hun vakgebied. En hoe ben je dan zo van Amsterdam weer teruggekomen in Zeeuw-Vlaanderen? Nou, daar heb ik 36 jaar over gedaan. Oh ja. Dus dat, Ja. Want hoe lang woon je nu in Zeeuw-Vlaanderen? ik woon nu weer 10 jaar hier. 10 jaar hier. Ja. En waar? In Goede. In Goede. Ja, daar werd ik een beetje verliefd op. Op een gegeven moment, 2008 moet ik zeggen eigenlijk. 2008. 2008 had je de crisis, Crisis, 2009. Ik was ZZP'er toen. En in het communicatieland wordt snel uitgaven geschrapt. Ja, er bezuinigd. wordt gelijk op beknibbeld. Hè? Dat is natuurlijk de eerste Uitgaven die weggelanceerd wordt. Ja. Dus ik verloor een paar grote klanten. Oh. En ik kon weer wel ander werk krijgen, maar dat eigenlijk had ik geen zin in. Toen had ik zoiets van, ja, waarvoor doe ik het? Ik bedoel, werk ik nou om te leven of leef ik om te werken? Ja. En het werd tijd om andere keuzes te maken, vond ik. Dus in die zin toen daarmee gestopt. Mijn huis verkocht in Amsterdam en een oud huis hier gekocht in mijn geboortestreek. In Goede dus, ja? Ja, Goede, ja. Heel West-Vlaanderen reken ik even tot mijn geboortestreek. Ja, dat klopt. En daar veel zelf al opgeknapt. En dat vond ik heel leuk. Dat was ook een beetje therapeutisch, moet ik zeggen. Van gewoon met je handen bezig te zijn. Terwijl ik eigenlijk altijd mijn geld verdiende zittend achter een bureau bij wijze. Oh, ja. En dat gaf me heel veel plezier en voldoening. Ik vond nu een huisje dat ik vorm heb gegeven naar mijn eigen smaak. Oh, ja. En toen dat afgelopen was, had ik tijd over. En toen kwam de politiek langs. Ja, hoe is nou het kantelpunt geweest dat je voor GroenLinks koos? Nou, dat is al eerder, dat is in de jaren 90 geweest. Toen woon je nog in Amsterdam. Toen woonde ik nog in Amsterdam. Op een gegeven moment, ik had een discussie, veel discussies, altijd gehad. Maar, hoe gaan we de wereld verbeteren? En uiteindelijk de conclusie was toch, ja, je kunt niet voorbij de politiek. De politiek blijft een bepalende factor in beleid en waar we naartoe gaan. Hoe we denken over dingen en over praten. En dan is de consequentie, als je de wereld wil veranderen, dat je ook kleur bekent. Verbeter de wereld en begin bij jezelf. Niks komt bij niks. Nee. Dus toen Toen ben ik lid geworden, GroenLinks. In Amsterdam ook een tijdje actief geweest in de En stadsdeelraad. wat deed je daar? Nou, vergaderen. Ja, maar in wat voor verband was je? Stadsdeelraad. Stadsdeelraad. Nou ja, dan de afdeling zeg maar, van de stadsdeelraad waar ik woonde. En maar toen had ik nog heel veel werk. En ik had geen tijd om verder daar veel... dus daar heb ik ook weer afstand van genomen. Want je doet iets goed of je doet het niet. Ik bedoel, maar toen zeg maar, de eerste contacten met de dagelijkse politiek gelegd. En en het kwam later weer op mijn weg. Oh ja, dus later bedoel je, toen kwam je dus in Zeeland wonen. En hoe was dan het moment of hoe ging dat je GroenLinks in Zeeland ging doen? In 2017, november, werd ik uitgenodigd door de afdeling GroenLinks West-Vlaanderen. Zo van, kom kennismaken in Oostburg met onze nieuwe lijsttrekker. GroenLinks was nog nooit in de raad eerder. Wel eerder geprobeerd, in 2004 geloof ik. Oh, is niet gelukt toen? Dat is niet gelukt toen. Ik had zoiets van, nou, als GroenLinks hier aan de bak wil, ik wil mijn diensten op het gebied van communicatie of weet ik wat wel aanbieden. Dus ik kom luisteren. En op die vergadering was de beoogde lijsttrekker eigenlijk voor ons een onbekende. Maar ja, goed, ik was toen nog helemaal niet bekend met wie GroenLinks was hier. Maar die viel eigenlijk een beetje door de band. Was een beetje opportunistisch eigenlijk. Okay. Op het moment dat de discussie ging over van, wat zijn dan je standpunten, je zienswijze en zo. Was die niet overtuigend. Kijk, en ik ben natuurlijk een nieuwsgierig mens en weet wel een beetje van hoe de dingen lopen. Dus ja, kijk, en dan, toen werd de vraag gesteld van, goh, is het niks voor jou? Ben jij daar denk je over denken om lijsttrekker te worden? Voor 2018? Ja. Ah, ja. En toen zei ik van, ik wil erover denken. Nou, dat moet je niet doen. Dus als je er zegt van, ik wil erover denken, dan gaan de mensen er al vanuit, je doet het. Ja. Ja.
Goed, nou we hebben de eerste foto, dat is GroenLinks. En dan kunnen we eventjes beschrijven hoe dat uiteindelijk dat proces verlopen is dat je toch in de gemeenteraad gekomen bent in 2018. Met hè? de hak over de sloot. Ja, hier, dit is het team. Dat is de verkiezingslijst. Ja, inderdaad. dan kun je even, ja, links is bekend wie dat is natuurlijk. Ja. Nou, van degenen die daarop staan zijn er nu nog 3 actief. Ik bedoel, Maar kun je ze misschien allemaal even noemen? Dat is, nee, ik ga niet te veel namen noemen. Nee? Maar welke 3 zijn dan overigens? Rechts is nog actief, Willem. Willem, en hoe heet je met z'n achternaam? Willem van Vliet. En Willem van Vliet die doet dan ook de commissies. Nee, Willem, eigenlijk adviseert hij op de achtergrond. Oh, dat is de fractievolger. Ook niet. Oh. We hebben, op het ogenblik hebben we een clubje van 6, 7 mensen Ja. die zeg maar adviseren, meedenken, meepraten, de koers helpen bepalen. We hebben 1 keer een bijeenkomst kunnen maken met alle leden. Maar kijk, niet iedereen wil op de voorgrond in de politiek. Nee. En ook de mensen die zich van het eerste uur die zich aangemeld hebben, als je tot de conclusie komt dat het wel erg veel stukken lezen is en erg veel werk eigenlijk is, ja, haken ook mensen ook af. En er gaat ontzettend veel tijd in zitten natuurlijk. Hè? Ja. Zeker als je een kleine Ja. fractie hebt. Want je bent de enige nou in Ja. de gemeenteraad. Ja, Hè? dat, De gemeenteraad bestaat uit 19 mensen. Ja. Hè? En er zijn dus een aantal partijen die hebben de coalitie en jij zit dan bij de oppositie. Hè? Ja. Oké. Zullen we even kijken hoe dat proces verder gaat? Met, Ja. Nou ja, dan krijg je dus dat je een verkiezingsprogramma moet gaan Ja. schrijven. En een campagne moet gaan maken. En zo'n campagne, ja, dan krijg je een beetje geld van de GroenLinks en de affiches, die ook geplakt moeten worden. Ik bedoel, nou, daar is Willem in actie. Nou, dus in die zin, ja, je begint echt een lokaal verkiezingsprogramma te schrijven. En dan moet je campagne voeren. En daar, ja, we waren natuurlijk onbekend. Ja, je hebt de verkiezingsdebatten. en die verkiezingsdebatten, hoe gaan die? Nou, dat was wel een ervaring. Ik moet zeggen, nog steeds heb ik een beetje stage fright als ik naar de raad ga. Ik bedoel, ja, ik ben niet gewend om voor de camera te staan en alle aandacht zo op je te vestigen. En dat hoort bij het spel. Ik bedoel, Maar dit debat was in... het is in Groede, geloof ik. Oh, ja? In de zijn- kerk? Ja, in Groede. En we hebben ook gehad het Swingcollege. Er zijn opnames van gemaakt toen. En nou op een school in Sluis. En ja, nou, ik geloof nog in het rangement. In die zin de campagnetrein. Maar het is natuurlijk lokaal. Maar goed, ja, dan moet je toch inderdaad een mening hebben en vormen en uitdragen. Ja. En nou ja, in die zin is het een heel intensieve tijd geweest. Want eind november, nou ja, werd ik uitverkoren om lijsttrekker te worden. En in maart waren de verkiezingen. 2017. En in 18, maart, 2017 en maart. maart 2018 waren de verkiezingen. Dus daar zat amper een goede 3 maanden tussen. Ja, nou, en het is gelukt. Hoe is dat nou gelukt dan? Want dan... Nou, er zijn ruim 500 mensen geweest die op GroenLinks gestemd hebben. Oké. Maar dat was niet genoeg voor een zetel. Wat was de kiesdeler, zoals ze dat noemen? Nou ja, je was erbij op die Ja, ik avond. was erbij, hè? We hebben toen ook gesproken. Iets van 600 of zo? Ja, precies. We kwamen iets van 45 stemmen tekort. Oh ja. En dat heette dan, wij waren wel, zeg maar, als voor de rest stemmen de grootste partij, het dichtst bij het aantal. Maar ja, de avond van de uitslag ben ik naar huis gegaan. Ik wist niet of ik in de raad zat of... En hoe gaat dat dan verder dan? Wat krijg je dan de volgende dag te horen? Dan kreeg ik een mailtje van de griffier van, Oh. nou, gefeliciteerd, je bent gekozen. Door middel van die restzetel? Ja. Oké. Dus, nou, en dan, ja, goed, dan begint het spel, dan wordt het serieus. En ja, een avontuur eigenlijk. Ik bedoel, En dan krijg je dus, de coalitie wordt gevormd. ja, er zijn de coalitiebesprekingen, hè, Ja. die wordt uitgenodigd. Maar dan ben je natuurlijk, niet... Ja, voor de bespreking wel, maar iedereen, zeg maar het CDA, de grootste winnaar, neemt dan het initiatief. dan noemen ze een informateur, dacht ik. Hè? Ja. En dan wordt hij dan formateur, begrijp Ja, ik. En dan precies. wordt dat dan zo die coalitie gevormd. Ja, en de grootste partij neemt het initiatief. Oh ja. En dat was het CDA. De lijsttrekker de Ploegaert, de wethouder nu. Ja. En ja, die had natuurlijk al ervaringen met andere de coalitiepartijen zoals er nu waren. Kijk, het coalitieprogramma heet ook, begint met het woord continuïteit. Dus, Ja, ze wil verder gaan zoals ze geëindigd waren met Ja. het vorige coalitie. precies, ik bedoel, ze hebben er wel een partij bij gehaald.
D66 werd eruit geschopt de vorige keer. En nu is het nieuw gemeentebelang erbij gekomen. Ze hadden het niet nodig, ze hadden de meerderheid al met 3 partijen, maar het is nu een 4e partij. Dus ze hebben een ruime meerderheid als coalitie Oké. op het ogenblik. Ja. Gaan we verder met de foto's die je opgestuurd hebt? Ja, wat bedoel je daarmee? Kust de Kaap. Het lijkt Kaap de Hoorn wel. Nou, het is uit de campagne. Een van onze speerpunten in de campagne was zeg maar, de ontwikkeling van de kust. Ja. Hoe zie jij dat? Kijk, toerisme is belangrijk voor onze gemeente. Ik bedoel, het is een economische pijler. No doubt about it. Ik bedoel, alleen, kijk, waar gaat het om? Het gaat om werkgelegenheid. Niet om winsten te maken, projecten te ontwikkelen waar het geld eigenlijk niet de gemeenschap ten goede komt. Want we moeten nu mensen halen in de zomer om het werk te doen. Ik bedoel, nou, en in die zin, ja, je kunt je ruimte maar 1 keer gebruiken. Ja. Ik bedoel, ruimtelijke ordening is gewoon een heel belangrijk beleidsterrein voor een gemeente. Sociaal domein heb je, maar het ruimtelijk domein is natuurlijk ook wezenlijk. En ja, het wordt eigenlijk in onze ogen verkanseld. De markt dicteert en ja, de markt is een beetje rupsje nooit genoeg. En het beleid was eigenlijk van ja, zolang de vraag is van de markt, bedienen we ze. En dat is eigenlijk nog een beetje, het staat nu op een kantelpunt, hoop ik. Maar ja, dat moest ook stoppen in onze ogen. En in die zin wilden wij als GroenLinks een goede link zijn naar de toekomst met een andere visie. Ik bedoel, en in die zin, ja, dat is nu algemeen bekend. Het toerisme is niet alleen een zegening natuurlijk. Het biedt ook overlast. Het zet onze dorpen met tweede woningen, vakantiewoningen onder druk. Leefbaarheid heeft er onder te lijden. Huizenprijzen schieten omhoog. Ja, ik bedoel, tot files in de zomer aan toe. Hè. Ik bedoel, en ja, ik woon in Groene. Ik bedoel, ik ben nu de laatste in mijn straatje die nog een permanente bewoner is. En dat voelt niet leuk. Nee. Ik bedoel, Is dat in alle kernen zo? nou, vooral langs de kust. Ja. Kijk, Retranchement en Cadzand-Bad, ja, dat zijn gewoon in mijn ogen filialen van Knokke. Ik bedoel, je ziet ook grote Belgische investeerders. Hè. Ik bedoel, ook veel huisjes zijn ja, investeringen voor ja, geld wat op de bank niks meer opbrengt. Ik bedoel, en nou, in die zin, ja, kijk, dus Retranchement, Cadzand-Bad, met druk ook op het dorp Cadzand. Nieuwvliet, Groene en Breskes. Maar ja, Breskes is natuurlijk toch een beetje een van de grootste kernen hier. Ik bedoel, maar ook daar ja, wordt veel gebouwd. En dat zijn voor een deel ook gewoon appartementen voor permanente bewoning. Maar het zet ook onze woningmarkt wel onder druk. Ik bedoel, dus wij stellen de vraag aan de orde, willen we dat wel voor de toekomst? En dan kunnen we ook over alternatieven praten. Ja, want je hebt ook een manifest gebruikt. Ja, ja, nou, kijk, we komen nieuw in de gemeente en nou, ja, ik heb toch wel een beetje in de keuken kunnen kijken van het openbaar bestuur natuurlijk. En ja, in die zin ja, ben ik kritisch. Ik neem niet snel genoegen met een antwoord, ik wil begrijpen hoe dingen zitten. En dat heeft me ook 2 jaar gekost hoor, om een beetje zeg maar, echt ingewerkt te raken. Maar kom je er toch wel achter dat eigenlijk ja, ik bedoel, evaluaties niet uitgevoerd worden, monitorgegevens niet beschikbaar zijn. Sommige beleidsvoornemens helemaal niet uitgevoerd zijn, op de plank blijven liggen. En ja, als oppositiepartij probeer je daar natuurlijk dan de vinger op te leggen. Ja, en Maar, daarom heb je het manifest gemaakt. Ja, toen, En wat houdt dat in het kort in? Nou, op een gegeven moment hadden we toch, nou ja, had ik zoiets van ja, dit moet anders. Ik voel me niet gehoord. Ik voel zeg maar de controlefunctie die we hebben als oppositie of als politieke partijen. Ja, dan moet je ook gewoon een debat kunnen voeren. En een debat voeren, ja, daar heb je wel de hele raad voor nodig. En ik merk dat het debat in de raad eigenlijk vooral gebeurt wanneer de bevolking actief wordt. Als die publieke tribune vol zit, ja, dan krijg je politiek debat. Ik bedoel, dan gebeurt er wat. Dus de participatie van burgers is gewoon heel belangrijk. Dat maakt politici alert. En ook van, ja, nou, we gaan natuurlijk ook, we hebben het al over participatiemaatschappij. Dat is zeg maar het nieuwe beleid. Maar ja,
participeren, dat is meer dan 1 keer in de 4 jaar je stem uitbrengen. Ja. En nou, burgerparticipatie is voor ons ook een belangrijk iets. Ik bedoel, want ja, wil je betrokkenheid genereren, draagvlak voor beleid, ja, dan moet je met het bouwen moet je al samenwerken. Ja, maar wat is nou de functie van het manifest dan? Is eigenlijk zo van, goh, we hebben, nou, 6 weken geleden is een nota, een visiedocument gepubliceerd. En wie hebben dat gedaan? Het college. Elk 5 jaar, 5 jaar, is er een soort, hier in Sluis, een soort overall view op alle beleidsterreinen, waar de beleidsterreinen in hun onderling verband zeg maar, verkend worden. En waar eigenlijk, nou, dat wordt ter besluitvorming voorgelegd aan de Raad. En er worden eigenlijk de beleidskaders voor de komende 5 jaar in vastgesteld. Hoe gaan we om met de bouw aan de kust? Hoe gaan we om met het sociaal domein? Waar gaat geld naartoe? Ja, want kijk, als je een doel stelt, zul je er ook iets voor moeten doen. Ja. Dus heel cruciaal eigenlijk, waar je in samenhang van de visie, het is een visiedocument, krachtig verbonden. En wij vinden dat je, als je praat over de toekomst, dat je de burger bij moet betrekken. Ja, en wie zijn wij? Wij zijn, nou, wij hebben het initiatief genomen als GroenLinks. GroenLinks. We hebben de oppositiepartijen zeg maar, allemaal benaderd. En die zijn? Die zijn TNT, Dorps- en Toerisme, Belang, PvdA en SP. Ja. En de laatste PvdA en SP wilden met ons meedoen. En toen hebben we gezamenlijk het manifest opgesteld, waar we eigenlijk zeggen van mensen bemoeien met je toekomst. Ik bedoel, dien een zienswijze in, vraag om burgerparticipatie. Want op zich, deze coalitie is niet voornemens om de burger mee te laten praten. Voor de coalitie is het praten met stakeholders, belangenvertegenwoordigers, lobbyisten, voldoet. Met het argument, ja, het zijn ook vaak inwoners van de gemeente. Dat vinden wij niet, we moeten echt naar de burger toe. En nou, dat is eigenlijk het manifest, oproep, heb het lef om je uit te spreken over de toekomst. En dan word je niet altijd in dank afgenomen, want de laatste bericht heb ik gelezen. Is dat het op Google of zo? Is dat, nou, dank afgenomen. Nee, misschien op Facebook. Facebook, ja, sorry. Nee, op zich, kijk, Kijk hier, ja? Ja, om inderdaad zeg maar die oproep te ondersteunen, krachtig verbonden, dat visiedocument onder de aandacht te brengen. Ja, het is een stuk van 75 pagina's wat je niet voor je plezier leest. Dus heb ik het initiatief genomen om een leeswijzer te schrijven. In korte stukjes, een soort columns, zeg maar, het hele document te bespreken. Dat zijn er 8 geworden uiteindelijk. Maar nou, die waren succesvol. De eerste column werd gelezen door 20 mensen, de tweede door 250 mensen en de derde door 450 mensen, nog meer zelfs. Okay. Nou, dat was natuurlijk een prachtig resultaat. Maar toen kregen we dit bericht zo van, nou, uw pagina is geblokkeerd, want ik zou dus de spelregels hebben geschonden. En hoe gaat het dan verder? Heb je protest tegen Protest, gedaan? gelijk protest aangediend. Maar ja, dat gaat dan via Facebook zelf. Okay. En nooit een reactie op gekregen. Tot op heden, en we praten, dat gebeurde 10 oktober, tot op heden, zijn we nog steeds geblokkeerd en hebben wij dus geen toegang meer tot sociale media. Okay. En het, ja, eigenlijk, dat voelt een beetje, je wordt op zwart gezet. Ik bedoel, je krijgt geen reden. Ja, je hebt de spelregels overtreden. Nou, daar ben ik me niet van bewust. Ik heb geen geweld gepredikt. Ik heb geen pornografie getoond. Maar ja, misschien hebben mensen toch aanstoot genomen aan onze politieke boodschap. Maar ja, dat vind ik toch dat een organisatie als Facebook zorgvuldiger mee moet omgaan. Want het is, je weet het, de reputatie is heel makkelijk te schaden. Ik bedoel, en als je het niet kunt verdedigen, ik bedoel, dat is moeilijk. Ja, nou, Kafka-gevoel. Dat voelt heel vervelend. En ja, we kunnen haast niet meer om de sociale media heen tegenwoordig. Nee. Nou, nog een oproep voor de kijkers. Wat moeten ze in maart doen? In maart vooral stemmen natuurlijk, hè. Betrokkenheid tonen. Ja, ik bedoel, dat is een duidelijke conclusie. In die zin, en dan gaat het natuurlijk over landelijk beleid, wat ja, lokaal heel verschillend is natuurlijk. Maar kijk, ja, kies gewoon. Kijk, voor mij is politiek gaat om 2 waarden. Ik bedoel, we moeten de zaken duurzaam, hè, misschien een beetje beter achterlaten dan we het aantroffen. En het moet inclusief zijn. Iedereen moet mee kunnen doen.
bedoel, en dat is een persoonlijke oproep om daar toch vooral ook waardering voor uit te spreken. Zullen we daarmee besluiten dan? Oké, dankjewel voor jullie komst. Graag gedaan. En ik ga de kijkers bedanken. Nou, beste kijkers, hartelijk dank voor deze informatieve sessie over GroenLinks. Ik hoop dat jullie er allemaal wat van opgestoken hebben. Ik in ieder geval wel. En nogmaals dank. En, Tot ziens. Tot ziens, hè. We gaan elkaar weer zien, hè. Ik hoop. Ik hoop het weer. Hè? Politiek café misschien? Oh ja, wie Op weet. televisie. Ja.